Opnieuw vol protest in de zoutwinning in Haas. De demonstratie is onderdeel van een internationale campagne om de druk op de wereldleiders op te vieren van de klimaatconferentie die morgen in New York begint. Ik hoop hierbij dat ook de gemeente Harlingen een blik op de toekomst wil houden en ze niet laat afleiden door economische korte termijn manipulaties. Er waard een petitie met meer dan 2 miljoen handtekens aanbeen om wethouder Boon van Haas. De internationale organisatie gaat uit van awaas.org. Waar nu al meer dan 2 miljoen handtekeningen zijn. Elke seconde wordt er een handtekening geplaatst, overal ter wereld. Van mensen die daar enigszins zicht op hebben. En ja, goed, dat is nu bezig en daar zit een lokale aanvulling op. Ik op orenplakken in Friesland en hoe de hele wereld binnen Joet en Moon acties. Wassenaar had het initiatiefnaam om te demonstreren in Haas. We hebben hier de Waddenzee die straks onderploegd wordt. We hebben hier de afvaloven die de omgeving waarschijnlijk vergiftigt. We hebben de verzilting, we hebben door het aardgaswinning dat alles omlaag gaat en daardoor die verzilting komt. Het is heel actueel en als we nou niks doen en het door blijft gaan, dan zijn we over 20 jaar al te laat. Van de actie wordt een filmpje of foto maken. Die worden met 2500 orenacties op een grut scherm vertoond bij de conferentie.